studiedienst gebouwen, die doet eigenlijk de opvolging en de studie van alle lopende projecten van de stad Leuven. Nieuwbouw, renovatie, erfgoed, heel de studie rond tot uitvoering. Dit is een werf van Sportoase Wilselenputkapel. En dat is eigenlijk de bouw of een nieuwbouw van een zwembad, een jeugdhuis, een balsporthal of een sporthal. En dit is een procedure met design, build, finance, maintain en operate. Waarbij dus heel het traject samen met Sportoase wordt uitgevoerd. Ik ben Sophie Selderslaks. Ik werk sinds februari van dit jaar bij Studiedienst Gebouwen als architect. En ik volg projecten op van begin tot het einde. De grootste uitdagingen voor dit project waren de bewaking van timing en budget. En de juiste resultaatsverbintenis nakomen. En goed omgaan met de subsidies die we ook gekregen hebben van de Vlaamse regering, waarbij integrale toegankelijkheid een item was. De grootste voordelen voor Stad Leuven te werken vind ik voor mezelf de variatie aan projecten. Ik kom daarvoor uit meer een niche van projecten en nu vind ik het heel fijn om met verschillende dingen in contact te komen. En ook een groot voordeel vind ik het dicht bij huis werken. Ik kan met de fiets naar het werk, vind ik zalig. Het leuke om deze projecten te mogen begeleiden is van begin tot het einde dit traject te mogen volgen. En dan ook te zien wat het resultaat is. En veel mensen van de studiedienst zijn ook van de stad Leuven, dus gaan er ook nog gebruik van kunnen maken. Wat ook een extra troef is uiteraard. Ik ben begonnen en ik voelde me eigenlijk van in het begin wel welkom in de dienst. Er hangt een goede sfeer en eigenlijk direct een aantal leuke projecten gekregen waar ik direct mee aan de slag kon. Dus ik vond het leuk om hier te beginnen.